Hoi allemaal, welkom op het YouTube-kanaal van Doerding. Ik ga jullie vandaag laten zien hoe deze layer guides van We Are Memory Keepers werken. Nou, wat zijn layer guides? Layer guides zijn een soort van linealen die ons gaan helpen om matten te kunnen maken. Zo heb ik bijvoorbeeld deze stempel had ik uitgesneden als een rechthoek en daarachter heb ik een blauwe mat gemaakt en daarachter heb ik weer een rode mat gemaakt. Nou kun je ook gewoon opmeten hoe groot het is en hoe groot jouw mat daarachter wordt. Maar dit kan dus eigenlijk gewoon heel veel makkelijker. Want soms heb je een hele onhandige maat en als je er dan een mat achter wil maken, dan is het gewoon moeilijk om te berekenen hoe of wat. Nou kun je het opplakken en met een gewone liniaal uitsnijden. Maar ik weet niet hoe het met jullie zit. Bij mij werkt dat niet, want bij mij verschuift de liniaal altijd. En bij deze kan dat dus niet. Ik leg ze even opzij en dan pak ik degene die ik al heb uitgepakt. We hebben namelijk deze drie linealen. En ik zal ze even een beetje... Kunnen jullie dat zien van bovenaf? Ja, moeilijk. Er zitten hier verschillende laagjes. Zitten hier. En die laagjes die zorgen ervoor dat het papier erachter gaat blijven hangen zodra we het er tegenaan leggen. Per liniaal... Kan ik bij liniaal 1 en liniaal 2 heb ik 4 verschillende maten. En bij liniaal 3 heb ik 2 verschillende maten. De allerkleinste maat zit op liniaal 2. Dat is 1,6 mm. En dat is hier net alleen ja, zo'n heel dun randje is het maar. En bij liniaal 3 hebben we hier aan de andere kant hebben we de 25,4 mm. Dus die is een stuk breder. Goed, hoe gaat dat dus werken? Ik ga er even wat bij pakken. Ik heb hier gewoon 2 stukjes scrappapier wat ik nog over heb om even aan jullie te laten zien hoe het werkt. Ik plak als eerste hem op. Zodat hij vast komt te liggen. Nou kan ik dat al heel precies in het hoekje gaan doen, maar dat is helemaal niet nodig. Als ik het nu zo neerleg, gaat het helemaal goed komen. Nou, dan ga ik nu bijvoorbeeld even kijken. Ik ga de 15,9 mm rand ga ik gebruiken. Je ziet dan hier staan 15,9 en het pijltje loopt naar dit randje toe. Dus dat betekent, zodra ik het kan lezen, het pijltje daarin staat dat ik hem goed heb. Je ziet hem altijd aan de bovenkant, zie je of die goed zit. En als je dan heen en weer gaat, dan voel je dat hij hier... Dat hij tegen het karton aanloopt. Dan pak ik mijn mesje erbij. En ik haal mijn mes er langs. En ik heb gewoon een perfecte rechte snede. Volgens mij ga ik zo weer in de problemen komen met mijn maat. Maar goed, zo. Ik heb hier een veel te grote gebruikt. Want het past helemaal niet. Goed, gaat om het idee. We krijgen een hele aparte rand zo. Als je hem nu ook niet helemaal hebt gedaan, dan is dat geen probleem. Omdat je hem altijd weer op dezelfde plek pakt, krijg je hem dus wel goed gesneden. Zo, nou nu krijg ik echt een ongelooflijk vreemde vorm. Omdat mijn randje dus echt veel te groot was voor bij het karton wat ik had gepakt. Dus ik ga hem nu even omdraaien en even een net vierkant ervan maken. Ik heb nu 9,6. Ik leg hem er weer tegenaan. En ga er langs. Kijk. Zo komt het er al beter uit te zien. Dat krijg je als je geen vooropgesteld plan doet, maar dat je gewoon zomaar even uit de losse pols aan het werk bent. Zo, en nu zien jullie het wel, gewoon een keurige mat erlangs gemaakt. En het hoeft niet alleen altijd een vierkant of een rechthoek te worden... Want zo heb ik hier bijvoorbeeld even zitten spelen met verschillende vormen. Dit gaat gewoon net zo goed. Zolang je maar keurig je liniaal erlangs legt. Ik heb het zelfs zo gedaan dat ik een banner had. En die heb ik met die binnenhoek heb ik dat ook uit kunnen snijden. Dat zal ik jullie nog even laten zien hoe ik dat heb gedaan. Even kijken, ik heb hier een stukje wit en die ga ik op rood plakken.
Zo. Nou, dan doe ik hem de smalle. Nee, wacht, ik ga de smalste doen. Zo, dat is deze. 1,6 mm. Ik leg mijn liniaal weer neer en ik voel gewoon dat ik vast kom te liggen. Mesje erlangs. Kijk, en ik krijg echt een keurig rechte smalle lijn hier. Dit is dus ideaal voor het kaarten maken, maar ook voor het scrapboeken. Het is gewoon hartstikke veelzijdig. Als jij graag matten maakt, dan is dit gewoon een super ideale tool. Goed, dan gaan we nu voor deze. Als ik hem nu zo zou pakken, dan voel ik dat hij wat moeilijker pakt. Nou kan ik heel hard duwen en dan pakt hij wel. Maar wat makkelijker is, is om het einde van het materiaal te pakken. Zo, het einde van de guide. En die leg ik ook hier zo neer. En nu grijpt hij wel gewoon keurig vast op mijn bannertje die daar zit. Zo, ik ga tot het hoekje. En dat betekent dat ik dus nu de andere kant van de guide nodig heb. Ook daar voel ik hem weer pakken. En dan heb ik een keurige mat achter mijn banner. Nou, ik was altijd van het knippen, maar ik kreeg nooit helemaal dan de randen mooi. En hier heb je gewoon een perfect bannertje. Dus, mocht jij regelmatig matten maken op je kaarten of bij je scrapbook dingen, dan is dit gewoon echt een aanrader om aan te schaffen. Ik hoop dat het zo een beetje duidelijk is wat je met deze We Are Memory Keepers Layer Guides kan doen. Mochten jullie nog meer vragen hebben, kunnen jullie ze natuurlijk altijd stellen. En verder zijn ze te bestellen in de webshop van Doerding. Hartstikke bedankt voor de aandacht en tot de volgende keer. Doei!